Hij had de primeur. De 20-jarige Tim Heringa van der Wart, ja, die is voordroegen als kandidaat wethouder voor FNP Dantebendeel. En is echt nog de jongste wethouder in Nederland. Goedemorgen, met je Heringa. Goedemiddag. Ja, dat is een mooi vervolg op 18 maart. Want joh, had je 18 maart, nou ja, winnen de verkiezingen. En maar op, je had je nog zitten als lesloeker. Wat doet dit maar, joh? Dat je dus, nou, de jongste eerwest binnen, maar dan echt nog wethouder van 20 jaar. Dat doet heel zo bij mij. Ik vind het fantastisch. Ik vind het een hele eer dat mijn eigen fractie, dat mijn partij, maar ook de coalitiepartners het betrouwen in mij houden om dat te doen, zeker. Ja, en veel. Ja, vertrouwen. Ja, maar je viel jou echt een beetje grutsk. Ja, absoluut. Zeker. Maar ook op onze partij. Dat wij dit nog bereikt hebben in deze periode. We hebben in zit verlen. Dat is heel goed te verklaren, maar wat er baat is. Alleen nog ondanks dat zitten wij als collegepartij aan tafel. Dat is een serieuze positie, denk ik. Ja, collegepartij om tafel. Daar komt natuurlijk een heel tijd in zitten als waar. Je maar er wordt tijd voor haar. Want je bent een druk baas eigenlijk. Want je bent een buschauffeur. Je speel je echt in een Erezij God. Weet je, een tuba of zo? Ja, S-tuba, ja. S-bas. Nou, en je bent echt nog student. Klopt het, ja. Dat wordt de combinering, laat ik zo zeggen. Nou ja, dat maakt zich in de praktijk natuurlijk nog uit wie zijn daarin zulke keuzes maken. En dat komt ook heus wel goed. Alleen, ik ben een drukbaas. Ik denk dat dat ook wel een beetje politicus of misschien zelfs wel FNP-man eigen is. Dat je met beide voeten in de mierskip stiert en ondertussen ik actief ben en mijn oormeesting spreken en sjeur en doggen. Dus dat is misschien ook wel een beetje eigen om mij. Alleen natuurlijk het wethouderschap zal een soort tiert kosten. En dat is echt de prioriteit nummer 1 naast. Dus ik zal de keuzes in maken, zeker. Ja, maar je bent een buschauffeur. Je zijn ook al, je hebt mij al die soorten meesten. Dat kun je voor mij nemen natuurlijk als wethouder. Ja, zeker weten. Het is meestal werk, maar dat is denk ik echt het leuke erom. Je bent een jonkje van 20 jaar. Je bent eigenlijk, jonge man, ik het zo zeggen, in min 9 dan. Hoe is het eigenlijk begonnen dat je in de politiek kwam? Want ik ga iets leren eigenlijk van een squal, dat kan ik lezen. Daar ga je eigenlijk een handtekeningactie houden. Klopt, de politieke interesse begint natuurlijk nog jonger. Die begint al op het primaire onderwijs. En dan kom je op de middelbare squallen. En als er dan zoiets ontsteert, zo'n project van petitie, waar wij die een petitie voor nijbouw voor squallen. Naar aanleiding van een petitie, maar wat ambtelijks van wat eerst hoe gemeentelijke ontwikkeling. Toen zijn wij, maar wat wij een wichtige gemeenteontwikkeling vinden, is dat er naar een squalgebouw komt. Dus toen ben wij daar dus voor inzetting in, hebben we de media opzocht, hebben we het politieke debat opzocht. En daar is voor mij iets prikkeling in van, dit laat mij zien hoe volle invloed dat jou eigenlijk herkennen op de lokale politiek. En hoe wichtig de lokale politiek eigenlijk is voor de miniskip. Toen heb ik me aansluiten bij de FNP, dat spreekt me heel goed aan. Nou ja, en dan ben je 15 jaar. Dus dat is net de leeftijd waarop je het meest actief wezen kan in een partij. Het kan wel, maar je kan bijvoorbeeld net verkiezen worden. Dus dat wie wat op de achtergrond. Toen had ik mijn squallen aanmaken in VWO. En toen kwam oktober 2024 kwam de Tweede Kamerverkiezing voor de FNP. Nou, wat eigenlijk het resultaat van West is. Ik ben daar wel op een list kwam. 20ste plak voor me, hè? 20ste plak. Mooi mijn leeftijd nou. Maar daar heb ik een soort meesting kennen geleerd. En gewoon hoe dat werkt in de politiek. En zaten we aan de eigenlijk een toevalligheid. Want bij FNP Dantebendeel rommel het wat. Daar werd ik bellen door de voorzitter van de FNP bij u. Van Timo was bij u aansluiten. Wij gaan een meesting nodig. Ja. En dat is een listloeker worden in mijn persoon. Nou, en dan gooi je er echt vol voor. Dus als aan de kans komt om wethouder te worden, ja, zeker. Ja, maar hoe viel het nou als jonge man van 20 jaar bij de oudere garde? Want de wethouder ben in de 40, zelfs een beetje ouder. Ik zie het als een soort complementair. Je kan elkaar heel goed aanvullen, denk ik, daarin. Hè? Het is mooi dat er wethouders zitten. Kees en Romy, die hebben 2 termijn ervaring. Nou, die brengen echt een soort ervaring mee. Tom Bakker, die neemt ervaring mee vanuit de Rieën. En ik ben jong, ik breng naar Elan, zat de verkenner het mooiste groen in zijn verkenningsrapport. Ik denk dat het een hele gouden combinatie wezen kan. Ja, want de leeftijd is zo. Zet eigenlijk een bedreiging van 20 jaar, laat het zitten. Maar jou zegt echt oors dat naar dingen dan de oudere garde, denk ik. Ja, dat zal zo wezen, zeker. En ik zie ook naar de jongeren in onze gemeente van zelfs. De meesten die het bij mij aansluiten. Ik denk dat ik daar best wel een binding mee heb. Ja.
Maar wat ja, ik geloof in een krant, ik zei zijn naam, hè, maar die zie voor Tim Heringa geen soepkeet, maar gemeentehuis. Ja, nou ja, geen soepkeetje. Wil natuurlijk net zeggen dat ik nooit een feestje ga en nooit bij wat maten zit. Alleen het is wel zo, ik zal meer in het gemeentehuis wezen dan in de soepkeet. Ja, maar je mag wel genieten natuurlijk, Heringa, hè? Zeker. Je bent een jong, daar geniet je wel van leven. Maar wat wel stel voor, hè, Joraas wethouder. Wie kan je wethouder van Hur of net? Of is dat nog een beetje geheim? Nee, dat is nog net iets geheim. Dat hebben we gewoon nog net beslist. Hier ben we nog net in het proces. Dan maken we echt nog hoe weer. Heb je een idee wat je doen willen? Nou, om te beginnen het Friesk. Laten we daar eens maar beginnen. Die komt er denk ik wel in. Maar even Friesk. Praten Friesk in de gemeente of wat hoor? Nou, er kan wat meer de klam op het Friesk lezen in de gemeente, denk ik. En dat mag natuurlijk al uit Vierberg wezen. Dus dat mag je stapje voor stapje maar je dat onvlen. Dus hoe en wat krijgt, dat weet ik nog net. Maar dat is wel een ding wat waar je de verkiezing mee in bent. En nou heb ik het college mee ingaan. Juist. En wat hoor ze dan nog? Nou, dat is nou echt voorbarig. Dus, maar dat zou bijvoorbeeld cultuurwijze kennen of iets wat mij jongeren te maken had. Maar dat is, nee, daar maken we nog hoe geer. Dus daar ken ik echt nog net iets hoe zeggen, want daar hebben we gewoon nog net een lijn in lut. Nee, je komt dus er wel een vervolg op. De gesprekken met hem misschien al best. Maar alles is er net wis en duidelijk. Wat wil je eigenlijk in de komende 4 jaar bereikt hebben? Zodat de meesten zeggen van, die had echt wat verloren, die teamen. Nou ja, in elk geval op het Friesk, voor uw eigen achterbaan en voor mijn eigen standpunten, dat het Friesk een grote positie gaat, maar ik wil op het met van jongeren. Ik wil eigenlijk een wethouder wezen waar makkelijk contact mee op te nemen is, die er echt is voor de meesten. Want uiteindelijk ben je als wethouder net per se meer politicus, maar ik vind wel dat je inwoners vertegenwoordigt. Je bent er voor het algemeen belang aan het besturen. Je bent er gewoon voor de meesten. Je bent er voor de meesten. Ja. Maar, en natuurlijk ook voor de gemeente. Ja, zeker. Voor het algemeen belang. Dus dat is het belang van de gemeente, van de ministerschap. Juist, ja. Dus, stel voor dat als ze zeggen van ik heb een probleem. Ze kunnen eventueel dan ga je wethouder binnen bij een bepaalde functie. Dan kun je zeggen van ik ga even naar het team. Even vrij hoe het zit. Even vrij hoe het zit, zeker. Ja, dat maakt kennen. Contact, persooncontact is het meester. Ja. Heb je nog een zin van de meesten dit ding van die teamen dat eerder? Hij zegt van team Heringa. Voor Elsenien? Ja, nou, voor Elsenien, voor de ministerschap, voor de Downtown-dealers. Wij gaan altijd zijn in de verkiezing die thuis in Downtown-deal. Ik viel mij thuis in Downtown-deal en ik wil dat iedereen zich thuis viel in Downtown-deal. Prima, hartstikke mooi. Dankjewel dat je gekomen bent en succes natuurlijk met alle andere dingen die je doen maakt. En de keuze die je maakt, maar Heringa. Tieren dank. Dankjewel.